David van der Bremer is huisarts in Damwoudt. Hij en zijn collega's hebben op dit moment te krijgen met een hele soort verorings in de zorg in Noord-Friesland. Ja, welkom David. Ik maai David en Doos deze. Dus zeker, dan weten de meesten natuurlijk eventjes. Vertel eens wat over jezelf. Mijn achtergrond, ik ben huisarts in Damwoude. Ik ben in 2008 vanuit Amsterdam na mijn huisartsopleiding naar Friesland gekomen. Ik was eigenlijk met mijn vrouw en zoontje van toen 2 op weg naar Zweden, omdat we graag een uitdaging wilden. En we hadden wel een gevoel voor de sociale systeem in Zweden. Alleen het is niet zo heel sociaal voor je moeder om met een kindje van 2 zo ver weg te verhuizen. Dus de uitdaging lag iets dichterbij hier in Friesland. Omdat wij het een prachtige provincie vonden en omdat we ook graag een andere taal wilden leren. In de afgelopen jaren dat ik hier woon ben ik wel vloeiend Fries gaan verstaan, maar ik spreek het nog zeer beperkt. Niet uit onwil, maar gewoon uit dat het tot nu toe nog niet lukt. Nou, dan kwam je uit het westen, het mondaine westen, in Noord-Friesland terug. Hoe kwam dat bij je binnen? Hoe het hier beleeft? Ja. Oh, nou, ik kan daar wel ook aansluiten bij de eerste spreker die jullie vanavond hadden. Het is een trots volk, het is een nuchter volk. Ik vind het een fijn volk. Ik heb het hier ontzettend naar mijn zin. Ik voel me ook in de afgelopen 7 jaar alweer dat ik hier zit heel erg thuis. Ik voel me ook vertrouwd door de mensen bij mij in de praktijk. Ik heb in de afgelopen jaren van een prachtige praktijk aan huis kunnen groeien naar een hele fijne samenwerkingspraktijk met Jelle Henstra, mijn collega, waar we nu een duopraktijk mee hebben. En ik denk in de zorg moet je altijd kijken naar schaalgrootte. Waar zit de optimale zorg voor zorgverlener, maar ook voor zorgvrager. Ja. En in de solopraktijk ben je redelijk kwetsbaar, maar in de hele grote groepspraktijken ben je weer zo anoniem. Ja. Het is niet zo dat ik in beeld wil zijn, maar ik wil wel dat voor mij mijn patiënten in beeld zijn. Ja. Dus de structuur zoals we die nu hebben, een duopraktijk, is een praktijk waar ik me ontzettend prettig in voel. En ik geniet van het werk. Je kunt dus ook volle meer aandacht aan je patiënten, Jan, op deze manier. Ja, je kunt het beter organiseren. Je kunt het zodanig organiseren dat je de zorg op niveau bij de patiënt thuis krijgt. Ik hoef niet alles te doen, maar ik vind het wel belangrijk dat ik als huisarts aansturing houd en zeg maar, regie houd over welke zorg mijn patiënten krijgen. Nou ben we hier in Noord-Friesland op het moment in een situatie dat er een hele soort verandert in de zorg. Al rond de 2 weken weer natuurlijk vreselijk hectisch. Ja. Hoe hast jij als huisarts dat beleven? Chaotisch. Ondanks het feit dat ik al weken, zo niet maanden, op de hoogte was van een dreigend faillissement. Ja. Ook omdat je bepaalde keuzes gemaakt zag worden die niet anders konden worden geduid dan afbraakpolitiek. Zie je nu een situatie, het was voor mij ook toch een soort van donderslag bij helder hemel, dat je op een gegeven moment wordt geconfronteerd met een failliet ziekenhuis en daardoor een ontzettende aderlating van zorg in deze regio. En, dus ik ben me aan het, ik zie heel veel informatie en desinformatie. De media wordt gebruikt en misbruikt. En als huisarts heb ik geen belang, behalve het belang van mijn patiënten. Ja. Dus ik wil ook dit podium nu toch wel een keertje gebruiken om de mensen ook thuis aan te spreken van denk na welke zorg u wilt. Ja. Denk ook na over, ik snap ook dat de mensen moe zijn van het gezeur. Ja. En dat een faillissement van 40 miljoen onoverbrugbaar lijkt. Hè. Dus dat je denkt van, ja, dat kan ook zo niet verder. Hè. Maar als je ingaat op de details, dan denk ik dat het niet een zorgfaillissement is. En dat is mijn zorg voor dit ziekenhuis. Ja, het klinkt heel mooi. Het is geen zorgfaillissement. Nee. Lees het even nu aan de meesten. Ik denk dat als ik als huisarts kijk naar hoe ik de afgelopen 7 jaar heb samengewerkt met het ziekenhuis Dokkum, waarbij ik heel duidelijk zie dat het heel veel meerwaarde heeft voor mij als zorgverlener om belangrijke faciliteiten zoals een lab, zoals een radiologie, zoals medisch specialisten dichtbij te hebben. Ja. Hoe prettig voor mij dat het werken maakt, dan vind ik het moeilijk om te zien dat dat stukje straks verdwijnt. En ik denk ook dat heel veel mensen nog niet zo goed begrijpen wat er straks
allemaal wegvalt. Het wordt een beetje het stukje van, je weet pas wat je mist als het er niet Ja. meer is. En dat is waar ik me zorgen over maak. Hè? Dat mensen een beetje lam geslagen zijn door de afgelopen 3, 4 jaar van steeds ietsje meer kwijt, ietsje meer kwijt, Ja. ietsje meer kwijt, alles kwijt. En wat kan je daar in godsnaam tegen doen? Ik kan mij wel eens afvragen, ben wij hier in Noord-Friesland wel genoeg bewust geweest eigenlijk van de unieke positie van dit Lietse ziekenhuis en hoe dicht dat bij de meesten stiert? Ja, nou, als ik even namens mezelf spreek, en ik heb vandaag ook nog een aantal collega's gebeld met de vraag van, nou, als je nou eens even voor jezelf terugkijkt, hoeveel verwijs je nou naar Dokkum? Ja. Want we krijgen ook cijfers dat er maar heel weinig naar Dokkum wordt verwezen en dat de zorg niet goed is. In het afgelopen jaar ben ik betrokken geweest bij een aantal inspectierapporten. Vanuit de zorginspectie is er geen negatief rapport over de zorg in de Sielsberg geweest. Nee. Dus de zorg is in de afgelopen jaren, behalve dan op een gegeven moment de verscherpt toezichtstelling in 2011 van de cardiologen, maar dat stukje is opgelost, is in ieder geval de zorg niet het probleem geweest. En als ik nu zie dat de medisch specialisten een plan hebben opgesteld, wat wordt gesteund door de huisartsen. Ik heb vorige week een mandaat gekregen vanuit de HAGO, dat wil zeggen ongeveer 20 huisartsen uit de regio, om unaniem het plan van de specialisten te steunen. Dat ik ook gesteund voel door de dokterszorg, dat ik me ook gesteund voel door het HAL, het Huisartsenlab Noord. Ja. Om te zeggen van nou, specialisten, laten we praten over dat plan. Laten we, want het onderwerp was eigenlijk 1,5 lijn zorg, laten we kijken hoe we een brug kunnen bouwen tussen de eerste lijn en de tweede lijn om een goede, rendabele 1,5 lijn zorg te organiseren. En als ik dan zie dat daar eigenlijk niet eens voor aan tafel wordt gezeten om dat plan verder uit te werken, dan maak ik me daar zorgen over. Je viel je hem net serieus nam? Nee. Want een uitkleidenzorg in Noord-Friesland is geen optie. Voor mij niet. Maar dan krijgen ze dus het probleem op een gegeven ogenblik dat huisartsen die in hun pensioen zitten geen opvolgers krijgen kunnen. Want dat mensen dan zeggen van wij komen hier net als huisarts in Noord-Friesland. Nee, dat is toch een heel groot risico? Ja, nou zo zie ik het ook. Ik denk dat de zorg dichtbij, zoals u die nu thuis kent, dat wordt de zorg veraf. Ja. En dat zien we nu al. Ik moet als huisarts nu zeg maar verwijzen naar Leeuwarden. En doordat de lijnen groter zijn geworden, doordat de afstand groter is geworden, is het letterlijk zo, u kunt achteraan in de rij aansluiten. Nou, dan is dus de kans dat er echt calamiteiten gebeuren, die is net oerschinkist heel groot. Over dat stukje ken ik geen cijfers en ik weet ook niet of ik me daarover uit moet laten. Ik denk dat, maar ik kan me wel voorstellen dat de kwaliteit van zorg door de afstand in ieder geval achteruit gaat. En het voelt een beetje als David tegen Goliath. Hè? Dus een hele grote partij. Geval letterlijk, ja. En een hele grote partij. En daar maak ik me zorgen over. Tot slot nog even heel kort. Wat kunnen onze mensen doen om het te verzwaren dat de zwaar hier goed blijft? Neem de tijd, zoek ze daar eventjes. Dankjewel Hendrikje dat je me deze kans geeft om even mij tot de mensen thuis te richten. Als huisarts geloof ik in vrije huisartsenkeus, als huisarts geloof ik in vrije verzekeraarskeus. Wat er op dit moment gebeurt is een ontwikkeling waarbij de zorg dichtbij, zorg ver weg wordt voor in ieder geval de mensen in de regio Noordoost-Friesland. Als huisarts betrokken bij het organiseren van zorg voor u is dat een kaalslag die op dit moment plaatsvindt. Mijn enige appel aan u thuis is, laat u informeren over hoe u ervoor zou kunnen zorgen dat de zorg dichtbij blijft. Dat de Sionsberg voor u ook als zorginstelling, als ziekenhuis liefst, met tweelijnszorg behouden blijft. Dus mijn enige vraag is, denk na over wat u kunt doen om uw ziekenhuis dichtbij te houden. Het liefste verrassend dichtbij. Dank u wel. Nou, David, ik denk dat ik daar helemaal niks meer aan te voegen heb over het pleidooi van Dij. Heel erg bedankt dat je komen was bij ons. En heel veel succes de komende tijd in alles wat je nog op je paard komt. Heel hartelijk dank voor de uitnodiging. Ja, en daarmee komen we aan het einde van deze week een nieuwsshow. Volgende week ben we er vanzelfs weer. En dat is dan de laatste van dit jaar. Zeg dan ik weer. Want dan.